Láganos by. Ja, en het leerden de kinderen al op school. En die maakten dat. Er was een verschil tussen de kerk en een kapelletje. In het algemeen in een kapelletje worden geen kerkdiensten gehouden. Een kapelletje is meer een symbolische locatie voor de omgeving omheen. En hier is misschien een vissersdorp. Llora by no resisti, los siguen en armonía. Láganos by. Dus je ziet zo langzamerhand die landbouwgrond. Yes. Kijk eens hier. Is zo. Wel, vandaag zien we dus van die vele grijze boeltjes daar bij de kanten. Is zo. Look me here. Yeah, wait a minute. Yeah. Ja toch? Ja. Kijk wel op mijn linkerschouder, ja. Dat is een kont hè. Maar dan heb je natuurlijk ook nette woorden voor je kont. En een net portugees woord voor je kont, dat noemen ze een raam. Maar dat betekent weer op zijn Nederlands. Want je hebt in Nederland een Rabobank. Gewoon niet verzekerd. Dan is het risico te groot. Want met deze preventieve gezondheidszorg bestaat er een grotere kans. Er is geen garantie dat je bepaalde ziektes eerder ziet dan als het te laat is. Dan springen je tranen in de ogen. Kijken. Láganos by. Bom dia. Como vai? Bota bom? Hã? Láganos dos by ilumina. Láganos dos danos suerte. Láganos by. Láganos dos by ilumina. Láganos dos danos suerte. Oh, hey. Láganos dos by. Schuldiging van de kerk hebben ze dus dat beeld gebouwd. Oh. Ja, als een verontschuldiging wat de kerk ze hebben aangedaan. En dat deden de priesters. Ja. En Nou. als een verontschuldiging is dat beeld dus links, ziet u het, gemaakt. Salud, salud, salud. Láganos